Daar zijn we weer. En nu zijn we vanavond op het Gala Prinsenbal. En ik zal je even laten zien wat het thema is. Kijk, let op. En het is niet makreel als je er gewoon zegt thema. Maar het thema is onder water. En een leuk detail is de hele tijd al omhoog. Visjes in de vazen. En de aankleding is echt geweldig. Zal ik me even omdraaien, kijk. Het is nu nog niet druk, omdat ik hier sta. We hebben nu een soort voorbeschouwing gehad. Hier zitten de duikers al. En we zijn nog net nu gedecoreerd, die meegedaan hebben aan de organisatie. En eigenlijk ga je over een half uur pas officieel de zaal open. Maar ik wou je toch een korte rondleiding geven. Dus zwaai je heel erg goed. Laat ik eens even de dansvloer zien. Er zijn zelfs nu die oesters aanbieden. Hier is de band met de dansvloer. Kijk eens. Alles in kleuren. Ik heb schraven voorbij. Lopen voor door. Kijk hier, wat fijn. Een oude boot. Uiteraard. Is er meer dan dit. Hier nog een aankleding. Hier de prinsenvader en Suus die juist gedecoreerd is. Hier nog het eten. Een geweldig groot scherm waar alles op te zien is achter mij. En waar normaal de artiestenfoyer is wederom een extra ruimte. En nu gaan we naar het grote podium waar ze aan het soundchecken zijn met de band. Kijk. Geweldige beelden op de achtergrond. About a million reasons, giving me a million reasons. About a million reasons. If I had a highway, I would run for the hills. If I could a driveway, I could ever be still. Giving me a million reasons. About a million reasons. Giving me a million reasons. About a million. Als je nu denkt, dit is geweldig. Waarom ben ik hier nog nooit naartoe geweest? Dan moet ze gewoon zorgen dat ze volgend jaar op 10 een kaart heeft. Want de boel is hartstikke uitverkocht. Dus we zien ons. Tot de volgende keer. Hoi!